Maar het is wel zo dat je merkt dat een aantal steden eigenlijk niet wachten op Europa. En die zeggen van kijk, het gaat ons allemaal een beetje te traag als het gaat over klimaatbeleid, als het gaat over mobiliteit, over luchtverontreiniging, over sociale maatregelen, die eigenlijk frontrunners zijn en die tonen aan de rest van Europa hoe het kan, hoe het beter moet. En ja, dat vind ik Gent wel een ongelooflijk mooi voorbeeld. Je kan ook kijken naar Europa als een geweldig mooi continent met netwerken van steden. Steden die koploper zijn op vlak van de transitie naar een duurzame samenleving. Gent is er één van en dus al die steden tezamen vormen eigenlijk, zou je kunnen zeggen, netwerken van hoop. Zij tonen dat de transitie naar een duurzame samenleving niet alleen mogelijk is, maar ook de levenskwaliteit van mensen verhoogt. En ik denk dat we eigenlijk moeten meer en meer naar Europa kijken als van onderuit, waar burgers, mengverenigingen, samen met de steden Europa vormgeven, in plaats van alleen zo top-down te kijken en te kijken naar die samenwerking tussen landen en ministers, wat dan misschien toch soms moeilijker verloopt. En ik hoop natuurlijk dat Gent ook inspirerend werkt. Dat is ook zo, niet alleen in Vlaanderen, ook in Europa. En men kan er maar beter van worden, hè? Dat men maar komt kijken en dat men maar gewoon kopieert en gebruikt in de eigen stad. Als het maar goed is voor leefkwaliteit, als het maar goed is voor duurzaamheid. Ik weet niet wat er in het water zit in Gent, maar er zit wel iets in het water waardoor dat inderdaad dit soort type initiatieven hier een plek krijgen. Maar het ligt wel aan de mensen die hier wonen en de mensen die goesting hebben om het inderdaad even door een mixer te halen en even door een andere bril te bekijken. Misschien nog een leuke anekdote. We zijn nu 2021 en dan ongeveer iets meer dan 10 jaar geleden schreef ik opiniestukken samen met Philippe Patheel, die nu schepen is van mobiliteit en openbaar werken. En we droomden van de toekomst en we schreven stukken als Gent, Kopenhagen aan de Leien. Het is eigenlijk ongelooflijk om te zien hoe dat Gent op die 10 jaar tijd echt geëvalueerd is in de richting van wat toen Kopenhagen is. Maar, en dat is belangrijk, Kopenhagen is ook niet bij de pakken blijven zitten. Die zijn ook ambitieus om steeds verder te gaan wat betreft die transitie. En dus ik denk dat Gent op die 10 jaar goed is bijgebeend, maar absoluut ambitieus moet blijven, want er is ook nog heel veel werk te doen op vlak van wonen, op vlak van energietransitie, op vlak van landbouw. En dus misschien moeten we binnen 10 jaar er nog een keer terugkomen.